Jan Zuidhof, ik heb hier de laatste CD-single in mijn hand. En daar staat op: met dank aan mijn vriendin Connie, die altijd achter mij staat. Dat zie je niet vaak. Nee, maar het klopt wel. Ja, bij alles wat ik doe staat ze achter me, zeg maar. Ja. Is je grote steun en toeverlaat? Ja, ten alle tijden. Ja, klopt. En vertel, je zit nu bij VNC Music. Ja, klopt. Ik ben afgelopen jaar bij VNC in het bedrijf gekomen en daar heb ik ook een single uitgebracht. Het SSC SNO heeft André Kooijman geschreven voor mij. En Ik hou zo van jou heeft Rien Lagerman geschreven voor mij. Het zijn 2 topnummers. Ja, mijn opnames zijn klaar van mijn nieuwe CD-single. En hij zal in september uitkomen en daar staan dan 3 nummers op. 1 nummer heeft Laurens van Westerlo geschreven, die ook mijn muziek maakt, zeg maar. Dus mijn studio. Het andere nummer heeft André Kooijman geschreven en het andere nummer heeft Rien Lagerman geschreven. En achterop die single komt ook weer gewoon te staan: met dank aan mijn lieve vriendin Connie. Uiteraard. Dus ja, bij alles wat ik doe, ik vind het ook heel belangrijk dat je vrouw wel achter je kan staan natuurlijk. Dat is gewoon heel belangrijk. Is dat nodig voor het succes van een zanger? Ja, want ik denk als je vrouw het niet gunt, dan wordt het heel moeilijk, denk ik. Ja, want je komt toch in heel veel cafés terecht, heel veel zalen, je bent altijd heel laat thuis. En ja, wij hebben het geluk dat mijn vriendin ook zingt. Ze zingt dan country, ik zing Nederlands. Dus ja, we zijn altijd samen op pad. Maar we proberen het wel zo te plannen dat als zij ergens moet zingen natuurlijk, dat we dat dan zo plannen dat ik ergens anders later zing. Dus toch samen op pad. ja, tot heden is het nog goed te combineren, ja.